Guido Weijers in Venray. Bilkorf in de laatste thuiswedstrijd. Het is vandaag 17 december. Dit is het Petermaasjournaal. Een uitbeelding van het kerstverhaal. Aanstaande zondag 23 december houdt de jeugdgroep van schutterij Het Zandtakker Gilde Sint-Jan uit Venray een voorstelling op de Grote Markt. Al jaren bouwen de leden van de schutterij de Venrayse kerststal op. Sinds 4 jaar hebben ze ook een eigen jeugdgroep. De jeugdafdeling bestaat inmiddels uit 17 leden. Vorig jaar kwamen ze op het idee om dit jaar het kerstverhaal levend uit te laten beelden. Dit jaar gebeurt dat dus voor het eerst. Alle figuren uit het kerstverhaal zullen voorbij komen. De voorstelling is om 2:30 en 3:30 'middags op de Grote Markt. Het was een besloten voorstelling en op een niet-alledaagse plaats. Slechts zo'n 70 gelukkigen mochten erbij aanwezig zijn. Mental Theo en Guido Weijers waren samen in Venray en losten daar de belofte in om een benefietvoorstelling te verzorgen. Aanleiding voor de bijzondere gebeurtenis was het jaarlijkse Ruby en Roos Golf Event, waarvan de opbrengsten naar onderzoek van het ontstaan van gynaecologische kanker gaan. Eigenlijk is Mental Theo, oftewel Theo Nabius, is een van de bestuursleden van Ruby en Roos. Hij heeft weer een goede vriendschap met Guido Weijers. Samen treden ze gezamenlijk op voor het KWF en voor Ruby en Roos. En Theo heeft eigenlijk die avond gevraagd of Guido Weijers spontaan een kavel wilde bieden op de veiling van Ruby en Roos. Nou, die 2 mannen hebben eigenlijk hun krachten verzameld. En daardoor hebben ze eigenlijk een uniek, exclusief optreden geveild voor een bedrijf wat erop wilde bieden. En dat is Personato in combinatie met het autobedrijf Van Haren geworden. De beide directeuren van de bedrijven, die ook nog eens naast elkaar gevestigd zijn, vonden dat ze wel eens iets speciaals mochten doen voor hun personeelsteams. En wij hebben spontaan gezegd tegen elkaar, wij gaan spontaan samen die kavel doen voor ons personeel. Wij zijn buurmannen al een aantal jaren. Wij leven op goede voet met elkaar. En dat is eigenlijk ook de reden dat wij voor dit doel gekozen hebben. Spontaan en ook dat Gladys zich al jaren inzet voor dit goede doel. Het goede doel, de stichting Ruby en Roos, speelde dus mee om op de behoorlijk prijzige kavel van Guido en Theo te gaan bieden. Maar eigenlijk is dat begonnen gewoon vanuit Gladys. We hebben Gladys kennen en Erik kennen we natuurlijk al jaren, hier vanuit Venrayse. En Gladys heeft natuurlijk zelf gynaecologische kanker gehad en is daar een stichting mee begonnen. Dat doet ze fantastisch voor het goede doel. En in Nijmegen zit een professor waar ze zeer intensief mee samenwerkt. En die hebben elk jaar een kavel waar veel prominente BN'ers komen. Ja goed, en daar worden kavels ter beschikking gesteld. En wij doen volgens mij zelf al jaren 4, 5 mee. En ik moet zeggen dat ze het de lengte der dagen doen. Want de gelden die daar naartoe gaan naar een heel goed doel. En uit. Oké, dat was oké, leuk. Leuk om hier te zijn. Kanker in de breedste zin is natuurlijk vreselijk, is vreselijk. En zeker als het heel dichtbij komt, dan word je pas wakker. En in mijn geval ook, als er iemand heel dichtbij, een vriendin die ik een jaar lang heb begeleid naar de dood toe. Als je die kunt steunen en als die jou ook de inspiratie geeft om dit te doen na haar dood, is dat ontzettend mooi. En samen met mij, onder andere zoals vandaag met Guido Weijers erbij, die zich ook echt waanzinnig inzet voor het goede doel. Is het leuk als je de krachten bundelt en het vandaag tot uiting brengt. Even warm, even die handen warm maken. Dat we even gewoon ook weten, even lekker warm wrijven. Ja? En even allemaal boven je hoofd. Even allemaal die handen boven je hoofd. Ja? Lekker warm wrijven, nog warmer. Ja? En nu leg je die warme handen in het kruis van je buurman of buurvrouw. De meeste aanwezigen konden zich niet voorstellen hoe het optreden van beide heren eruit zou gaan zien. En dat ze samen op hetzelfde podium zouden staan. Dat kan ik me ook niet voorstellen. Die man die slurpt zoveel aandacht naar zich toe. Nee, hij lacht nu. Nee, hartstikke leuk juist. Ja, ik wist eigenlijk ook niet dat Theo zich zoveel inzette voor een goed doel. Maar als je zelf je gaat inzetten voor dingen, dan kom je erachter wie dat nog meer doet. En toen kwam ik ook achter het verhaal van Theo. Dus vandaag bundelen we onze krachten. Jij hebt zelf geen speciale reden om mee te doen hiermee? Ik heb heel veel speciale redenen om geld in te zamelen voor onderzoek tegen kanker. Maar dat is privé. Dus er zijn allemaal mensen die ik zelf ken en ik wil daar ook niet mee leuren of zo.
Maar neem maar van mij aan, iedereen kent iemand die lijdt aan die verschrikkelijke ziekte. De Kachelhoutbrigade organiseert voor de tweede keer een zaagdag. De eerste editie in oktober was een groot succes. Daarom is op 29 december de volgende zaagdag gepland. Op die dag is iedereen welkom om in de bossen rondom Venray bomen te vellen. Het gaat om de Amerikaanse eik en vogelkers. Als je meewerkt in de bossen mag je naar huis gaan met een wagen vol gratis kachelhout. De organisatie zorgt voor gereedschap en koffie. De dag start om 10 uur 's ochtends. 's Middags wordt er afgesloten met een warm glas glühwein. De korfbalsters van de Peelkorf wonnen zondag de laatste thuiswedstrijd van het jaar 2012 tegen NDZW, 13-9. De thuisploeg kwam al snel op een 2-0 voorsprong door treffers van Rosanne Romme en Marlie van Asten. De IJsselsteinse ploeg verkeek zich echter op de veerkracht van de gasten, die lange tijd in het spoor van de titelkandidaat wisten te blijven. Met nog 10 minuten op de klok leidde de Peelkorf met slechts een doelpunt verschil, 9-8. Door 3 treffers op een rij van Pia Bartraay, Linda Verlijsdonk en Sharon Wismans wist de thuisploeg uiteindelijk het beslissende gaatje te slaan, 12-8. Beide ploegen scoorden in de slotminuut nog een keer, waarmee de Peelkorf de 2 punten in eigen huis hield. Proficiat, het was heel moeizaam. Ja, dankjewel. Ja, het was zeker moeizaam, maar dat weten we eigenlijk vooraf tegen NDZW. Ook al staan ze dan wat lager geclasseerd als wij. Maar eigenlijk hebben we het daar standaard lastig tegen. Omdat het een ploeg is die heel snel probeert te spelen. En wij lieten ons daar de eerste helft wat te veel in meeslepen. En later zie je dan toch in de tweede helft dat we blijven doorgaan. En dat die veerkracht uiteindelijk leidt tot wel dat gat van 4 doelpunten. En dat betekent dan eigenlijk ook gauw genoeg de overwinning. Zondag 23 december speelt de Peelkorf de laatste wedstrijd van dit jaar. In Hapert is VVO, een andere titelkandidaat in de hoofdklasse B, de opponent. Een lastige tegenstander. Dat is niet één die je even pakt, zeg maar. Dat is er wel een waar het vol erop zal gaan. Maar ook dat zijn dan weer de leuke wedstrijden. En het is altijd het leukste als ze dan in je voordeel beslist worden. Maar ja, dat zien we. Dat moet de toekomst uitwijzen. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 12 uur 's middags. Dinsdagavond om 7 uur is de laatste nieuwsuitzending van dit jaar. Zo nog het weerbericht. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht is het wisselend bewolkt en vrijwel overal droog. Overdag zijn er wolkenvelden, stapelwolken en enkele opklaringen. Er vallen tijdelijk enkele buien. Tijdens de droge periode wordt het 's middags 7 graden. De wind is zwak tot matig. Woensdag is het droog met weinig wind. Een fijne avond nog.